We beginnen in Raad, brandgemohol, wat honden, ternaat, nes, wierum, Oosternijdtjerk, Moarelus, Eim. Ja, we rekenen ongeveer een jaar over per stembureau. Als er stemverkiezingen zijn, dan heb ik de laatste 20 jaar dus mij dingen. Maar ja, we doen het zelf aan, we kennen wel dromen, ze staan gewoon. Dus, Ja, altijd wel even gezellig met je bijen erop uit en dan net al te laat. En dan bouwen we de verkiezingshakjes al heel mooi op. De jury of de mensen die de stembiljetten hadden, die zo overhandigd, die zitten meestal aan de rechterkant. En de stemhakjes moeten dan net rechts in staan, zodat de mensen er net in zien kennen. Hebben je hem even wat militaire precisie bijgebracht? 20 keer een hokje in en uit klappen van hoe we dit zo snel mogelijk in de jelle horen? nee, volk het leert snel. Dus voor de tweede keer, doet nog voor de tweede keer. Dus door het na een paar jaar dan moet het touw nemen. Dus dat komt goed. Vroeger moesten we de hakjes in wat timmerien. Maar nou, het is nou zo makkelijk geworden. Het is uitvouwen en leg je erboven, je shirt zelf. Dus het gaat nou heel snel, heel vroeg dan. Ga je een soort die je nooit denkt wat je zelfs stemming in? Ja, dat klopt. Ben je er al uit? Ja. Maar hak lekker voor mezelf. En dan hoop je dat dit kabinet even, het volgende kabinet even zitten bloot. Dan hoef je hem net nog een keer te dwan komende tijd. Nee, nou ja, en anders is het maar alles aan dan dood, jongen.